Hallo en welkom bij een nieuwe video van Jolly Dutch. In deze video laten we je zien hoe je klik speelt. In dit kaartspel waan je je op de Chinese muur waar je natuurlijk foto's maakt. De compositie moet wel precies goed zijn, dus die panda moet net iets naar links. Zo ja. Voor iedere foto die je maakt krijg je punten en hoe moeilijker de compositie, hoe meer punten je ontvangt. Door de muurdelen slim te verplaatsen en vooruit te kijken, maak je mooiere foto's die meer punten opbrengen en verpest je de foto's van je tegenstanders. De speler met de meeste punten wint het spel. Je speelt klik met 2 tot 4 spelers en één spel duurt ongeveer 30 minuten. Klik is een snel combinatiespel geschikt voor spelers van 8 jaar en ouder, maar een slim kind van 7 jaar zal er ook veel plezier aan beleven. In de doos vind je 3 verschillende soorten kaarten, herkenbaar aan hun achterkant. Er zijn muurkaarten, compositiekaarten en actiekaarten. Schud de actiekaarten en deel er 3 aan iedere speler. De rest vormt een trekstapel. Schud de compositiekaarten en deel er 2 aan iedere speler. Leg er ook 3 open op tafel. Als er een panda of een draak op staat, dan trek je een nieuwe kaart en schud je de panda of draak terug in de stapel. Tussen de muurkaarten zitten 3 riksja-kaarten. Deze haal je er eerst uit. Dan schud je de overige kaarten. Leg er 4 open in het midden van de tafel. Dit is het begin van de Chinese muur. Leg ook 3 muurkaarten open naast de 3 compositiekaarten. Dit is de bank. Verdeel de rest van de muurkaarten in 3 stapels en schud in iedere stapel 1 riksja-kaart. Leg de stapels weer op elkaar. Kies een startspeler en je bent klaar om te beginnen. Tijdens je beurt probeer je de muur zo te krijgen dat die overeenkomt met de composities op jouw compositiekaarten of een van de openliggende compositiekaarten. Dat doe je door de muur uit te breiden of aan te passen met je actiekaarten. Je begint met het uitbreiden van de muur, maar let op, als er aan het begin van je beurt een riksja in het spel is, dat leggen we zo uit, dan moet die eerst een plekje naar rechts worden verplaatst. Kies nu een van de kaarten uit de bank of de bovenste kaart van de trekstapel en sluit deze aan de rechterkant of linkerkant van de muur. Een kaart uit de bank wordt direct weer aangevuld. Speel daarna een actiekaart uit je hand en voer de actie erop uit. Met 3 spelers mag je 2 actiekaarten spelen in je beurt en met 4 spelers zelfs 3 actiekaarten. Met de actiekaarten pas je de volgorde van de muur aan. Je kan kaarten opschuiven, kaarten omwisselen, kaarten verwijderen, de bank verversen en daarna een van de nieuwe kaarten links of rechts plaatsen. Je kan een kaart van de aflegstapel terughalen en plaatsen waar je wilt, of je kan een nieuwe compositiekaart trekken. Als je echt geen mogelijkheden ziet, kan je ook je hele hand afleggen en nieuwe kaarten nemen. Je beurt is dan wel voorbij. Je probeert dus de volgorde van de muurkaarten zo te krijgen dat die overeenkomt met een van je eigen compositiekaarten of een van de openliggende compositiekaarten op tafel. Zodra dit is gelukt, roep je klik en maak je een foto. Je laat zien aan je medespelers welke compositie je hebt gemaakt. Je haalt die kaarten uit de muur en legt ze op de aflegstapel. De gaten in de muur worden gevuld door de resterende kaarten naar elkaar toe te schuiven. Als de muur nu uit minder dan 4 kaarten bestaat, dan wordt deze weer aangevuld tot 4 kaarten. Leg de compositiekaart die je hebt gemaakt gesloten voor je neer en vul je hand weer aan tot 2 compositiekaarten. Van de composities in je hand kan je op ieder moment een foto maken, ook tijdens de beurt van een ander. Van de composities die op tafel liggen, kan je alleen in je eigen beurt een foto maken. Leg ook deze gesloten voor je neer. De compositiekaarten die open op tafel liggen, worden nooit aangevuld. Stel dat er meerdere personen in dezelfde beurt klik roepen, dan mag de speler die als eerste klik roept de foto maken. De anderen mogen daarna kijken of ze hun foto nog kunnen maken. Het enige moment dat je geen foto mag maken is midden in een actie. De actiekaart moet dus helemaal afgerond zijn voordat je de foto kunt maken. Aan het einde van je beurt mag je je actiekaarten weer aanvullen tot 3 kaarten. Mochten de muurkaarten of de actiekaarten op zijn, dan schud je de aflegstapel en vorm je een nieuwe trekstapel. Er zijn 3 speciale kaarten in de muur te vinden. De riksja wordt zodra je hem trekt op de meest linkerkaart van de muur gelegd, zo.
Iedere keer bij het begin van een beurt wordt die 1 stap naar rechts verplaatst. De kaart onder de riksja kan niet gefotografeerd worden, of verplaatst of verwijderd. Als de riksja aan het einde van de muur is gekomen, verdwijnt hij naar de aflegstapel. Draken moeten altijd kloppen op een foto. Als je een foto van een draak van 2 of 3 muurdelen moet maken, dan mogen de delen van de draak niet door elkaar liggen, maar ze moeten mooi aansluiten. Torens zijn onverzettelijke elementen in de Chinese muur. Je kan ze dus niet met actiekaart verwijderen of verplaatsen. Het spel eindigt direct als de derde compositiekaart die open op tafel ligt, wordt gefotografeerd. Het spel eindigt ook als de laatste kaart van de stapel met compositiekaarten getrokken wordt, maar in dat geval zijn alle spelers nog 1 keer aan de beurt. Alle spelers tellen nu de punten op de door hen gefotografeerde compositiekaarten. De speler met de meeste punten wint het spel. Dankjewel voor het kijken. We wensen je veel plezier met Klik. Abonneer je op ons kanaal en volg ons ook op Instagram als je alle nieuwtjes wil weten van Jolly Dutch. Tot de volgende keer!